Corona zorgt voor oneerlijke concurrentie langs het Veersemeer. Het is vrijdag 3 juli. Dit is Zeeland Nu. Uitblijven gebiedsvisie zorgt voor onduidelijkheid. Zeeuwse boeren opnieuw de barricade op. En een groot deel oppositie verlaat boos vergadering. Goedenavond. Achter de schermen wordt er hard gewerkt aan een plan dat ervoor moet zorgen dat alle gemeenten langs het Veersemeer dezelfde regels hanteren voor nieuwbouw langs het meer. Maar door de coronacrisis heeft die besluitvorming vertraging opgelopen. En de Zeeuwse PvdA vreest nu dat dat kan leiden tot rechtsongelijkheid. En dat is vervelend voor ondernemers die aan de slag willen. Bastiaan van het Westeinde is boer in Wolvaartsdijk. Hij wacht met smart op de nieuwe gebiedsvisie Veersemeer. Dat gaat bepalen of ik mijn plan kan uitvoeren of niet. Van het Westeinde wil natuurvriendelijke huisjes bouwen op zijn grond. Maar hij krijgt geen toestemming van de gemeente Goes. Die wil eerst de nieuwe Veersemeervisie afwachten. En die heeft door de coronacrisis vertraging opgelopen. Ja, dat is wel vervelend. Maar tuurlijk, maar ja, er is niks aan te doen. Even verderop in Arnhemuiden gaan de plannen voor bijna 900 vakantiewoningen in het nieuwe waterpark Veersemeer gewoon door. De gemeente Middelburg is soepeler dan Goes en dat voelt niet goed. Ja, dat voelt wel een beetje oneerlijk natuurlijk. Want het is ook best wel een fors park. Maar ja, kijk, iedere gemeente heeft zijn eigen orgaan om daar een beslissing over te nemen. En Goes heeft daar de beslissing genomen om de Veersemeervisie af te wachten. Volgens PvdA-statenlid Eddy Heerschop leidt de vertraging van de Veersemeervisie tot een vorm van rechtsongelijkheid. Nou ja, op het moment dat je in de gemeente Middelburg aanklopt met een plan en men neemt het daar wel in behandeling, dan heb je wel recht op de regels zoals die in de oude Veersemeervisie liggen. Op het moment dat je in Goes aanklopt en Goes neemt het niet in behandeling en neemt het pas na 1 augustus in behandeling, dan gaan de nieuwe regels van de nieuwe Veersemeervisie gelden. Dus dat is een vorm van rechtsongelijkheid. Ja, en voor de oplettende kijker, dat was inderdaad boer Bastiaan uit Boer Zoekt Vrouw. Wij gaan nu naar Wolvaartsdijk, naar Marcel de Kranen. Marcel, een vorm van rechtsongelijkheid noemt de PvdA het. Wat is daartegen te doen? Nou, je moet eigenlijk er gewoon voor zorgen dat die gebiedsvisie er snel komt. Want dan heb je geen verschillend beleid meer tussen de 4 gemeentes rondom het Veersemeer. Er is wel een convenant afgesloten en daarin wordt bepaald dat nieuwe projecten niet meer in behandeling worden genomen. Ja, maar wat is zo'n convenant nou eigenlijk waard? Want Middelburg staat dus wel toe dat er gebouwd wordt, terwijl in Goes eigenlijk alles stil ligt. Ja, dat is precies het probleem. Als je zo'n convenant, zo'n afspraak hebt, dan moet je je er aan houden. Al is er natuurlijk wel een verschil tussen projecten die al in de pijplijn zitten, waar grond ook een bepaalde bestemming al heeft, en totaal nieuwe projecten zoals dat van boer Bastiaan dat we net zagen. Ja, zijn er behalve de recreatieondernemers nog meer mensen die in onzekerheid wachten op die nieuwe gebiedsvisie? Jazeker, boeren die gronden hebben direct aan het Veersemeer, die zijn bang dat die nieuwe gebiedsvisie allerlei beperkingen gaat inhouden voor hun bedrijfsvoering. Dus zij zitten ook met smart te wachten totdat die gebiedsvisie er komt, want dan hebben ze duidelijkheid. Ja, vertraging en onduidelijkheid dus. Wanneer is er meer duidelijkheid en is die gebiedsvisie af? Nou, dat kan nog wel even duren. Volgende week vrijdag 10 juli dan wordt de eerste fase, wordt daarover besloten door Provinciale Staten. Maar je hoort het al, na een eerste fase komt er natuurlijk een tweede fase. Het duurt nog tot oktober volgend jaar voordat er echt een verordening is waarmee men echt aan de slag kan. Marcel de Kranen, dankjewel. Tientallen boeren hebben aangifte gedaan van dierenmishandeling tegen minister Schouten van Landbouw. Aanleiding is het plan van de minister om veevoer met minder eiwitten verplicht te stellen, om zo de uitstoot van stikstof te verminderen. Aangifte doen gaat niet te ver volgens de boeren. Ik vind dat ze dat wel verdient, van ze gaat zorgen voor dierenleed en dat beseft ze gewoon echt niet. Verwacht u dan dat de politie er iets mee gaat doen of is het vooral een signaal wat u af wilt geven? Het is sowieso een signaal en het zou wel heel mooi wezen dat de politie er inderdaad wat mee ging doen. Dat zou geweldig wezen. De politie beschouwt de aangifte net als elke andere die binnenkomt. Als er niets verandert, moeten de boeren het veevoer vanaf het najaar gaan aanpassen. De motie om de Westerschelde-tunnel tolvrij te maken is in de Tweede Kamer weggestemd met 67 stemmen voor en 77 tegen. Ook de 5 Zeeuwse Kamerleden stemden tegen de motie.
De stichting Tunneltolvrij is teleurgesteld over de uitslag, maar is al bezig met vervolgstappen waarbij er gedacht wordt aan een gang naar de rechter. ...13 sporten en dat op ruim 2000 inwoners. Sint-Philipsland is de afgelopen 5 jaar uitgegroeid tot een waar sportdorp. Het jubileum zou groots gevierd worden, maar het gaat niet door, vanwege corona. Maar het mag de pret niet drukken. Watersport, zumba, body balance, badmintonnen, judo, bootcamp, line dansen en de wandelclubben, Jeu de Boule. Dit is Sportdorp Sint-Philipsland. 5 jaar geleden begonnen met een subsidie om meer mensen aan het sporten te krijgen. Het resultaat? 13 nieuwe sporten, plus de tennis en voetbal die er al waren. Papa zit erop en mijn moeder en ik stuk op voetbal. Leuk. Wat vind je er leuk aan? Dat ik over kan tennissen. En ja, ik stook op voetbal, maar ik mocht tennissen. Jeu de Boule is 1 van die nieuwe activiteiten. Verder zijn er nog 5 grote sportevenementen per jaar, zoals een grote wandeltocht. Drijvende kracht achter dit alles zijn vrijwilligers, zoals Henny van Belen uit het dorp. Ja, wat ik zou zeggen, dat is waar het succes zit. Is namelijk, we hebben het geborgd bij de bestaande verenigingen. Of we hebben iets nieuws opgezet waarbij we vrijwilligers hebben die zo enthousiast zijn, die dat echt dragen. Vrijwilligers is dus het sleutelwoord, met ondersteuning van een sportcoach van de gemeente. Het werk dat is gaan zitten in het opzetten van de sporten loont. De afgelopen jaren is het aantal mensen aangesloten bij een vereniging van 650 naar 820 leden gestegen. Henny is trots. De sociale cohesie die erdoor ontstaan is, zeg maar, is wat je enthousiast maakt om ermee door te gaan eigenlijk. Ja. Dat maakt het misschien ook mooi. Dat maakt het juist heel mooi, ja. En de diversiteit hè, in het dorp, zowel de kerkse als de niet-kerkse mensen. Ja, weet je ziet dat dat door elkaar gaat. Het dorp kreeg er een officieel compliment voor van de provincie. Het Zeeuws compliment. Maar de grootste waardering komt van de dorpelingen zelf. We merken het heel erg bijvoorbeeld bij de fysiotherapeuten hier in het dorp. Hun geven heel duidelijk aan dat doordat er een aantal sporten bijgekomen zijn, mensen niet alleen naar een fysio hoeven, maar ook door sporten gewoon goed in beweging blijven en vitaal blijven. Ja, en aangeschoven is Stefan Dane. Stefan, we beginnen met wat reuring in de gemeenteraad van Terneuzen. Ja, dat klopt. Een deel van de oppositie verliet gisteren de vergadering. Ze voelden zich monddood gemaakt door de coalitiepartijen. Ja, daar zal vast een aanleiding voor zijn geweest. Wat is de reden? Klopt. Tijdens de vergadering hebben ze het over de financiële toekomst van de gemeente. Maar volgens de oppositiepartijen had de coalitie dat helemaal dichtgetimmerd. En bleef er dus weinig over om te discussiëren. En dat ging er als volgt aan toe. Dus de rol van de oppositie is hier in het gunstigste geval die van het 5e wiel aan de wagen. De pap is al gestort door de coalitie. Een van die principes is dat men te alle tijden ook aandacht heeft voor de minderheid. Dit principe wordt smadelijk geschonden. Ik heb de vergadering nog niet gesloten. Ik wil u indringend vragen om nu even met de fractievoorzitters bij elkaar te komen. De heer De Kraker, heeft u het gehoord? Ik wil graag met de fractievoorzitters even samenkomen. Ja. Ik schors de vergadering. Nou, dat samenkomen dat gebeurt vandaag opnieuw, want de bemiddelingspoging gisteren lukte niet. Oké, dat is even afwachten dus. Tot zover ook Terneuzen. Wat heb je nog meer meegenomen? Ik heb nog een raadsel, want op bedrijventerrein Ardestein in Middelburg lopen kippen en hanen in het wild rond. Er is geen kinderboerderij in de buurt, dus ze zijn niet ontsnapt. Vermoedelijk zijn ze wel gedumpt. Een buurtbewoner is het helemaal zat en ze biedt de dieren gratis aan op het prikbord van Zeelandnet. Ze lopen hier hele dagen rond. Ze hangen bij ons in het bedrijf, in onze achtertuin, voortuin, op de straat. Dus deed ze een bijzondere oproep op Zeelandnet. Kom ze maar halen. Als je nou interesse hebt in een kip of haan, moet je hem wel zelf eerst weten te vangen. De eerste haan is vanmiddag al opgehaald. Ja, ik weet niet of deze haan in een ren of in een pan belandt. Ja, dat is even afwachten. Dat denk ik ook. Nou, we gaan nog even naar Vlissingen, naar de Theo Thijssenschool, want daar kon de gebruikelijke eindmusical van groep 8 niet op de gebruikelijke manier doorgaan. Vanwege corona natuurlijk. Maar er is iets op bedacht, een drive-in musical. Kinderen voerden de musical binnen op en de ouders konden vanuit de auto kijken. Dat zongen wij vroeger altijd. Pauw, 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 ik ben mooi als jou. Het valt niet mee om koningin te zijn. Dag en nacht voor iedereen
Ik vind het geweldig, ik vind het een super oplossing. En het is hartstikke leuk en een goed geluid, een goed beeld, je kan het goed zien. Ze hebben er heel veel werk in gestoken om voor ons toch nog de musical mogelijk te maken. Dus echt chapeau. Ja, een creatieve oplossing. Mochten die afstandsregels nou volgend jaar ook weer gelden, kunnen ze dit zo weer uit de kast halen, lijkt me. Dat zou kunnen, maar in dat geval wil de school een ander creatief idee bedenken. Oké, nou, dat zien we dan volgend jaar weer wel. Stefan, dankjewel. Het begon grijs, maar de zon kwam later alsnog even om de hoek kijken, samen met de wind, waardoor de bewolking verdween en er volop zonnige perioden ontstonden. Maar vanavond neemt de bewolking weer toe en gaat het regenen en dat blijft de rest van het weekend zo. En ze zijn er weer, de Duitse toeristen. En naar hoe het is gesteld met de kennis van de Duitse taal bij de Zeeuwen zijn al genoeg onderzoeken gedaan. Maar hoe zit het nou eigenlijk met de kennis van onze taal bij de Oosterburen? Want Sie das probieren, Nederlands te spreken? Geht das? Goedenavond. Goedenavond en goedemorgen. Ja. Hoe gaat het met u? Das hört schon auf. Dan gehe ich in Englisch über. Ja? Ja? Ja. En hoe dit verder afloopt ziet u natuurlijk straks in Trots op Zeeland. Voor nu een fijne avond en een goed weekend.